Iedereen beleeft de Maas anders. Ze wordt gebruikt voor logistiek, recreatie, maar ze is ook verantwoordelijk voor het drinkwater van zo'n 7 miljoen Nederlanders. Alleen de Maas is vervuild en elke dag zetten verschillende Limburgers zich in om de Maas een stukje schoner te maken. Eén van hen is Huub Waterval. Hij is ondernemer en wilde naast zijn werk iets goeds doen voor de maatschappij. Dat werd de Maas Clean-up. Een initiatief waarbij groepen met vrijwilligers al het plastic opruimen dat langs de Maas ligt. Daarbij krijgt hij hulp van zijn zoon Misha, die ook meedoet met de opruimdagen. Nou, kijk, de Maas is een van de meest vervuilde rivieren in Europa. Of de meest vervuilde rivier. En de Maas is ook iets wat Limburg verbindt natuurlijk. En ook andere provincies verbindt. En waarmee we ook landsgrenzen kunnen overstijgen. Dat prikt hem goed. Hoe vind je het om te zien dat dit hier allemaal zo ligt? Een beetje verdrietig wel. Want wat vind je zo verdrietig aan dan? Ja, dat is gewoon mensen denken dat dit kan. Wat zijn de gekste dingen die je tegen bent gekomen? Nou, wat wel bijzonder is dat er wattenstaafjes ook hoog in de top 5 staat. Ja? Ja, je ziet heel veel van die plastic dopjes. Dus dat is ook wel belangrijk waarom die nu ook vastzitten aan de flessen. Jij hebt er daar al eentje in je handen, Ja. hier al eentje. Wat heb je nou, een shortsbundje. Als we bijvoorbeeld een grote opruimdag hebben, of misschien meer dan 7.500 tot 10.000 vrijwilligers die op één dag bezig zijn om honderdduizenden kilo's zeg maar, afval op te rapen. Jeetje, dat zijn er wel heel veel. Want, Het is echt bizar ja. hoe groot dat geworden is. Want komen die dan ook allemaal, is dat verspreid over al die kilometers Maas? Of hoe zit zo'n dag in elkaar? Ja, nou, eigenlijk moet je je voorstellen dat op zo'n dag je hier overal zeg maar, blauwe hesjes ziet. En dat er zeg maar, hier honderden mensen zeg maar, bezig zijn om die oevers zeg maar, schoon te maken. Wat doet het dan met je op het moment dat je al die blauwe hesjes hier ziet opruimen? Maar dat doet niet alleen iets met mij, dat heeft iedereen die hier dan bezig is. Als ik er nu al aan denk, krijg ik er kippenvel van. En ook de hoeveelheid kinderen die je daar dan bij ziet. Want het is ook net als met mijn zoon. Gewoon als mensen daarmee opgroeien, dan gaan we echt verandering zeg maar, zien. Hè? Dus ik ben echt positief gestemd dat dit soort dingen met generaties zeg maar, opgelost worden. Naast Huub en Misha zet ook John Wil zich in voor een schonere wereld. John woont al meer dan 50 jaar in Grubbevorst, zo'n 400 meter bij de Maas vandaan. Door middel van protestacties wil hij duidelijk maken dat de vervuiling van de Maas moet stoppen. Zeker voor de toekomst van zijn kleinkinderen. Ik ben hier wel eens geweest met mijn kleinkinderen. Die gaan het water in, die gaan zwemmen. Ik ga daar niet mee zwemmen, ik kijk dan en ik zeg dan allerlei dingen van ben voorzichtig. Na 20 minuten ben je gewoon blij dat ze uit het water zijn. Omdat je alleen bent en je denkt van dadelijk gebeurt er wat, dat wil je niet met je kinderen. Maar wat me later te horen is gekomen, is dat het water eigenlijk veel gevaarlijker is dan de Maas aan zichzelf. Want daar is een chemische fabriek die loost stoffen in de Maas elk jaar. 661 giftige stoffen waarvan we niet weten wat ze doen, maar er is een vergunning en ze mogen het. Ja, dus dan heb je je kleinkinderen laten zwemmen in water wat eigenlijk vervuild is. Niet erg om dat een keer te doen. Ze zullen er echt niet direct dood aan gaan. Maar voor de komende 60, 70, 80 jaar dat zij nog zullen leven, gaat het ophopen. De Maas krijgt dus veel te verduren. Toch is het niet alleen kommer en kwel. John ziet ook nog altijd de schoonheid van het water. Zeker als hij vanuit Grubbevorst met het veerpont oversteekt naar Velde. Af en toe kijk ik dan wel over de plastic heen die dan aan de oever vastzit. Want je wil ook de mooie dingen zien. Ik had zelf nooit gedacht dat dit zo groot zou worden. Sterker nog, we hadden eigenlijk bedacht dat we dit 1 dag zouden doen. En inmiddels zitten we er al bijna 5 jaar aan vast. Maar ja, ik vind het ook wel mooi om Misha te laten zien dat als je een idee hebt, zeg maar, van hoe klein, hoe groot ook. Dat als je iets begint, dat je alles in beweging kunt zetten en heel groot kunt maken. En hoe vind jij dat dan, Misha? Nou, vooral heel leuk dat hij dat zo wil doorgeven aan mij.